Vanochtend is het hier weer mooi. Ik sta op de Maasvlakte. Op het uiterste puntje van de Maasvlakte voor de monding van de Maas. En ik ben op zoek naar trekvogels. Nou, daar is het nog een beetje rustig mee. Maar ik begon mijn vogeltocht met deze enorme groep kneutjes. Ze streken gelukkig voor mij neer in een struik. De top van een struik. En daar bleven ze minutenlang zitten. Dit zijn kneutjes die op weg zijn naar hun winterkleed. De mannetjes zijn niet meer zo vol roze. Ze zijn allemaal een beetje bruin, maar wel mooi gestreept. En er zit één jong tussen wat continu zit te bedelen. Ik heb die zwerm ook over horen vliegen en dan hoor je hem overal bovenuit. Verder scharrelde natuurlijk de hegemussen rond. Ja, die zitten hier tussen die blokken en in de struiken. Ook zo mooi getekend. Maar ja, je ziet ze hier, maar je ziet ze vast ook in je tuin. En altijd imposant zijn de tapuiten. Langs de dijk hier, maar ook op het veld hier achter de dijk. Daar scharrelen die rond. Ze zijn op doortocht. Zie je een wat grote zangvogel met een zwart-wit geblokte staart. Dan weet je dat je een tapuit in het vizier hebt. Er is nu wel de vraag, welke soort? Het kan een gewone tapuit zijn, het kan een paapje zijn. Geel misschien, een zeldzame soort tapuit. Maar dit zijn gewone tapuiten. Op hun weg richting het zuiden, naar Afrika. Want waar ter wereld een tapuit ook uit het ei kruipt, of dat nu in Europa is, of in Azië, of in Noord-Amerika, of op Groenland, ze trekken allemaal naar Afrika. Naar diep in Afrika. Alle tapuiten overwinteren in Afrika. Er wordt zelfs gedacht dat de tapuiten die in Noord-Amerika uit het ei gekropen zijn, of daar hebben gebroed, dat een deel daarvan de oceaan oversteekt rechtstreeks naar Afrika. Nou ja, dan heb je het over zo'n zangvogel. Van hoeveel gram? 35 gram misschien. En dat zijn toch wel mooi 4.000, 5.000 kilometer. Onbegrijpelijk dat dat kan. Er werd vanochtend ook een draaihals gezien. En dat was eigenlijk de reden waarom ik naar de Maasvlakte afreisde. Hij werd tot twee keer toe gezien, maar niet door mij. Nou ja, zo zie je maar weer. Er moet altijd iets te wensen overblijven.